Boorten van de Skaaf van Damwâld samelt alles wat maar uitveerden te krijgen had. En dan benamen dingen die te krijgen hebben met de gebroeken van Jartiert. Hij had een slipkamer vol staan en elk voorwerp had een verhaal. Daarboven achterin daar lezen twee dode maskers. En dat zijn bennenkapjes. Vroeger dan waren er geen fotografen, maar dan won er toch wel een keer een bandje op een foto had. Of iets, een herinnering ervan. En dan gaan daar bennenkapjes oorgietsels van maken. En dat zijn de maskers daarvan. En die heb ik dus gekregen. Onder in de kast daar staat een kanopenvaas, heet dat. En dat is een replica, maar die komt uit Egypte. En daar waren vroeger het hart in bewaren, de longen, de lever en de nieren. En hier is het fjouwer van die vazen. In deze vitrinekast daar zitten allegaar rouwserviezen in. Dat is voor een lichte rouw, neemt u dat. Dan is er 4 familieleden of dan hier dat de lichte rouw. Dit weer echt een rouwserviesje dat in een zware rouw, dan komt het in heel zwart. En wat heel bijzonder is, dat de band, die moest nek wel met serviesjes bootje, maar wel met een rouwserviesje. Dan heb je een malkantje, een theetrappetje en een suikerpotje. En dit hier dan het kinderrouwserviesje. Daar ben ik wel heel blij mee. Een grote droom van der Skaaf is dat zijn sammeling in een echt museum komt. Als ik ooit een keer een plakje vinden kan, werd ik het uitstellen kan, als zijnde een museum. Nou, als je het al hier uitstellen kan, dan heb je een hele prettig woord, want dat staat nu al hier op, een grote beeld vanzelf. Maar ik wil wel een plakje vinden kunnen en dan gaat het daar al heen. Maar waar, ja. Dat is even de vraag. Ik hoop dat ik een keer een plak vind. Maar om te zeggen van, nou ja, ik verkeer je alles. Ja, wat van waarde had het? Van mij had het een hele hoge waarde. Maar van Noordzijde van, ja, wat maakt mij die rommel? Dus nee, ik hoop dat ik er een keer een plakje van vinden kan. En dan maar het daarheen.